Dit werk hangt in de Anabijnszaal van het Vlaams Parlement. Anabijnse was een 16e eeuwse dichteres, Antwerpse dichteres. Eigenlijk een beetje een feministe avant la lettre. Het Vlaams Parlement heeft dit werk aangekocht in 1998 naar aanleiding van de 50ste verjaardag van het vrouwenstemrecht. En Berline de Bruikere is ook iemand die altijd bezig geweest is met vrouwenrechten. Deze foto gaat eigenlijk ook over vrouwenrechten. Het is een foto die gemaakt is van een werk dat in het MUCA staat, sprekende vrouwen dus. Die twee vrouwen die zitten onder een dekentje. En dat idee kreeg ze naar aanleiding van iets wat ze op televisie gezien had. Dus een vrouw die, een vluchtelinge, die eigenlijk alleen nog maar een deken had. En ze vond dat zo aangrijpend dat ze daar een aantal werken over heeft gemaakt. En die vrouwen hier staan dus onder een deken, hun stem kun je eigenlijk niet horen. Ze spreken met elkaar, maar voor de buitenwereld zijn ze afgeschermd. Ze hebben alleen maar een deken. Hun kwetsbaarheid zie je ook aan hun blote benen. Ze kunnen ook niet genieten van het landschap rondom hen. En die deken heeft ook een beetje een symboolwaarde. In bepaalde culturen, in bepaalde gemeenschappen dragen vrouwen kleding die aantoont dat ze onderdrukt worden of dat ze toch niet de maatschappelijke positie hebben zoals wij hier hebben in het Westen. Je moet ook heel goed kijken, want die voeten bijvoorbeeld, die benen, die suggereren ook de kwetsbaarheid van vrouwen. Ik vind het een heel mooi, een heel kwetsbaar werk ook. Het gaat over de kwetsbaarheid van de vrouw. En ik ben geen feminist. Maar ja, we kunnen onze ogen ook niet sluiten voor het feit dat er inderdaad de positie van de vrouw, dat die in heel veel delen van de wereld niet oké is. Ik ben Manuela van Werden van NVA en ik heb gekozen voor het werk Spreken van Berline de Bruikere. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.